zou je ook om uit Friesland over daar je hoe kind. Zo maken wij een praatje, hij handelen in ziet. Ik zeg dat er hier een hele grote auto leert. Ik hier weer te kennen, het is een heel gewoon. Friesland, ik kom niet in Friesland, dat ik ben Friesland. Dus Vaderland, oerald echt toekomst treft over een Fryske Boeresoan. Ik hel een paar pilsjes en ik rek in porteer. Maar jongen hier in Friesland hebben namen er een meer. Trok ieder van door de stage, wie het ik aan. Hij zei ik ben reizen, een Afrikaanse vaan. Je kind in voorbeeld zitten, het is een 50 kroon. Friesland, ik kon niet zien. Friesland, dat ik ben Friesland. Dus Vaderland, oerald echt toekomst treft een Fryske Boeresoan. In de financiële sector, ICT of logistiek. Bij het bouwen van een brega of het lezen van een dik. Bij de handel in machines in de olieindustrie. Bij het baggeren en slepen en de groene energie. In de Sahara op de Noordpool, in de havens van Shanghai. De steppen van Kazachstan, het vliegveld van Dubai. Zo toch het oerald woord, er is geen harde oor. Friesland, ik kom niet in Friesland, dat ik ben Friesland. Dus Vaderland, oerald echt toekomst treft een Fryske Boeresoan. Hier voor het werk, hier voor de willen en dan weet je hoe. De boer zei ik ga budget tegen het zin, omdat ik hier bij boeren ondernemer wijzen ken. Hij helpt uit de koelkast, een kratje vol mooi bier. Hij zou het zelf roosten, het bier